Als ik goed geïnformeerd ben, Willem, ben jij afgelopen zaterdag in Capelle geweest, klopt dat? Dat klopt, ja. En wat voor ploeg heb je daar gezien? Wat voor ploeg is dat, Capelle? Ja, dat is toch wel een hele stevige tegenstander die achtereenvolgens Scheveningen verslagen heeft en nu tegen VVOG heel overtuigend gewonnen heeft. Dus dat wordt een lastig avondje voor ons. Gisteravond nog getraind. Hoe heb je je ploeg op voorbereid op Capelle? Zoals op alle andere wedstrijden. Het is gewoon vanuit een tactische visie en hoe dat we ze aan gaan pakken. En meestal komt het wel uit. Ik heb gehoord dat het een fysiek sterke ploeg is. En daar moet je dus op wapenen. Ja. Kun je daar iets specifieker over zijn hoe je dat met de ploeg hebt doorgenomen? Nou ja, er zal heel veel strijd zijn omdat ze veel lange ballen spelen om de tweede bal. En de ploeg die de meeste tweede ballen wint, die wint vaak de wedstrijd. Daarnaast hebben zij natuurlijk dat de Rotterdamse Gochme. Zij kunnen gewoon alles uit de wedstrijd halen. En je mag niet achterkomen tegen zo'n team. Want dan wordt voetbal heel lastig tegen hun. Nog wijzigingen ten opzichte van de vorige wedstrijd tegen Huizen? Nou ja, dat is het voordeel dat we nu al twee wedstrijden zeg maar, in dezelfde basisopstelling spelen. En een beetje jammer, want we hebben natuurlijk nu een goede bank met Shabazz en met Kai Velder. En met die andere jonge jongens die erbij zitten. Dus, die moeten gewoon even geduld hebben. Je bent nu drie wedstrijden onderweg. Hoe vind je de motivatie en de beleving in de ploeg? Ja, ik ben er alleen maar heel tevreden over. Maar het is wel een groepje wat als je ze laat gaan, dat ze snel in het moeras weg kunnen zakken. Dus daar moeten we wel voor waken. Okay. En met wat voor resultaat ben je vandaag tevreden na 90 minuten? Nou ja, als je goed sportman bent, wil je gewoon elke wedstrijd winnen. En of dat nou tegen Barcelona is of tegen Capelle, maakt geen reet uit. Ik wil gewoon elke wedstrijd winnen. Ik wil gewoon periodekampioen worden. Nou ja, en dan zien we wel wat schip strandt. Wedstrijd DVS 33 tegen VV Capelle is begonnen. Inhaalwedstrijd op dinsdagavond hier. DVS gooit. Ook welkom aan de mensen die via de livestream mee kunnen kijken naar deze wedstrijd. Via DVS 33 TV. Bal komt voor bij Frank Heus. Oh, die kan die verdediger net wegwerken, die Rutger de Bos. Meteen al een kans voor DVS. Kan Capelle daar vandoor? Nummer 9. Gaat de 16 meter binnen. Kapt zijn man uit. Gaat schieten op de goal. Scoort 0-1. Olaf van der Zanden maakt hier de 0-1 voor Capelle. Joran Pot. Joran van Zanten. Joran van Zanten. Maurice de Ruiter. Maurice de Ruiter. Mooie bal op Frank Heus. Helemaal vrijgespeeld. Doelpunt. Nee. Ik telde hem al. Mooie actie daar. Combinatie Frank Heus met Maurice de Ruiter. Bal verdwijnt een metertje naast de goal van keeper Bradley van der Meer. Maurice de Ruiter kan overnemen. Ziet hij naast zich. Frank Heus. Naast. Het publiek veert hierop. Tellen hem allemaal al. En dit is wel een hele grote kans om de gelijkmaker erin te schieten. Maar Frank Heus laat het na. Maurice de Ruiter. Fantastisch. Tussen vier man. En hij is helemaal weg. Maurice de Ruiter. 16 meter binnen. Nog een man voorbij. Nog een man voorbij. En die wordt het laatste wordt hij geblokt. Mooie actie daarvan. Maurice de Ruiter. Mo Alhaj daar. Basil Camara. Mooie bal hoor. Joran Pot. Nee, die nummer 10. Die maakt zichzelf heel lastig. Dat is een overtreding. Is een overtreding, zegt de scheidsrechter de Winter. Dus dit doelpunt van Maurice de Ruiter gaat niet door. De scheidsrechter dat het verder mag. Hij stond daar ver vandaan. Dan gaat hij van der Zanden er weer vandoor. Geeft die bal achterin aan. Die kan die speler die 21 er net niet bij. Carlo de Reuver. Opnieuw een mogelijkheid voor Capelle. Rotman mee naar voren. Rotman kan gaan schieten. Een gevaarlijk schot hoor. Zo'n metertje naast de goal van Daan Huiskamp. En die Rotman mocht toch al aan het komen. Dan maar uit een corner. Zou mooi zijn. Goeie bal hoor. Oh, Basil Camara. Bal voorlangs. Maurice de Ruiter. Harry Pinassi.
Deed hij bij Nuizen ook. Hij schiet. Oeh, ja! Nu hebben we die doellijntechnologie nodig die ze in Rotterdam nodig hadden. Goed schot daar van Harry Pinassi. Kom, Joran Pot. Benjamin Roemion. Frank Heus. Wordt daar wel vastgehouden. Benjamin Roemion opnieuw. Maurice de Ruiter. Maurice de Ruiter. Niet. Rotman. Van der Zanden. Joran van Zanten. Net niet. Kan Capelle er gevaarlijk vandoor. Komt die bal bij de nummer 21. Gaat schieten. Oh, die bal valt niet. Hij geeft het doelpunt. Ja, de grensrechter heeft het gezien dat die bal over de lijn geweest is. Zo komt Capelle hier op een 2-0 voorsprong. En er is blessurebehandeling nodig voor nummer 21, Carlo de Reuver. Voetbalt gewoon door natuurlijk. Even tumult omdat er... Zo! Dat ontspoort hier. Omdat er niet die bal werd teruggegeven. Ja, is dit nu even tumult hier. Hier gaat hier... gebeurt hier heel wat. Kijken wat de scheidsrechter hier aan gaat doen. Een rode kaart gegeven aan speler van Capelle. Lange bal richting Maurice de Ruiter. Die valt eroverheen. Goeie aanname. Geeft die bal aan Denis Chabas. Tikt hem door. Benjamin Roemion. Ja, daar is de aansluitingstreffer. De 1-2. 36e minuut. Tweede helft. De 1-2 door Benjamin Roemion. Doorkoppen is van de Steen. Kai Velder pakt die bal er weg. Joran Pot. Joran Pot vergeet hij de bal. Goed doorgelopen van die nummer 11. Gaat hij daar schieten? Op de vuisten van Daan Huiskamp kan daar redden. Gaat wel ten koste van een corner. Benjamin Roemion. Maurice de Ruiter. Maurice de Ruiter gaat schieten. En schiet in de handen van de keeper van de Meer. Kans weer verkeken. Met 45 minuten op de klok. Ben benieuwd hoeveel tijd erbij gaat komen. Ik heb het al een paar keer gezegd, maar de scheidsrechter laat nog steeds doorgaan. Daan Huiskamp met de lange bal. Richting Moel daar. Kopt die bal door. Denis Chabas. En daar fluit de scheidsrechter voor de laatste keer deze wedstrijd. Zo gaat de punten gaan naar Capelle. Het wordt hier 1-2. Ze hebben er alles aan gedaan op het laatst, maar het was niet genoeg. Minand, jouw verhaal na deze tumultueuze wedstrijd. Ja, moeilijke avond voor ons. We kwamen de eerste 10 minuten speelden we aardig 1-0 voor. Daarna hebben we 20 minuten heel moeilijk gehad. Maar ja, hun verzuimen gewoon 2 goals te maken. Waardoor wij in leven blijven. We hadden daarna ook wel een kansje gehad. Ik denk tweede helft waren hun voetbal technisch wel beter. Maar hebben ze bijna geen kansen meer gecreëerd. Maken we uit een gelukje de 2-0. Is het eigenlijk gespeeld, denk ik. Maar door die slotfase. En wel of niet. Ik ben er nog pissig over. Want we krijgen een rode kaart. Omdat hun de bal niet uitspelen. En ik moet zeggen, dat heb ik nog nooit meegemaakt. Ik doe het niet veel. Okay. Hoe denk jij daarover, Willem? Dat voorval. De trainer van de tegenstander ten eerste gefeliciteerd. Jammer dat hij me geen hand wilde geven. Maar... En hij heeft natuurlijk minder ervaring als mij. En ik heb dit dus wel meegemaakt. En ik vind het bizar als je 2 spelers op de grond die gaan zitten terwijl het spel gewoon doorgaat. Waarom zouden wij dan de bal uit moeten schoppen? Sorry, wil je er even op reageren? Ja. Nou, de bal was al uit, maar ze namen hem gelijk. Dus dat is mijn reactie. En ik hoorde iemand zeggen, ik weet niet of het u was of iemand anders, doorgaan. En ik dacht, nou, dat vind ik. Ik vind niet dat je het goede voorbeeld geeft. Want jij kan ook niet zien of ze wel of niet geblesseerd zijn. Nee, dat snap ik. Ik ben geen dokter, maar ik ben niet blind. Oké. Okay. Ja, maar dat maak ik af. Dit is een discussie. Absoluut. De tweede helft valt die rode kaart dus. En dan zie je DVS aan drukken. Dan valt hij bijna ook nog in die laatste minuut. Ja, dus stop, ze kwamen ook stom op 2-1. We staan 2-0 voor, wij krijgen een corner. Onze aanvoerder gaat toch naar voren. Terwijl wij zeggen, joh, gewoon in je organisatie blijven. We hoeven dit 3-0 niet te maken. Ja, hier komen dan zijn speer uit. De organisatie staat even niet. Terwijl wij eigenlijk niet een goal hoeven te maken. En we krijgen 2-1 om onze goal, om onze oren.
Willem, heb jij daar verder nog wat op toe te voegen? Of wil je nog wat zeggen over... Ik vind dat we met name de eerste helft, wat de trainer van de tegenstander zei, dat we gewoon... We gingen er doorheen als warme boter. En we creëerden 4-5 hele goede kansen van 2-3 die je eigenlijk niet mag missen. Dus dat zag er heel goed uit. Er waren eredivisiewaardige aanvallen, daar genoot ik van. En ze hebben het op een of andere manier toch heel goed gedaan met een hele hoop toneelspel en spelvertragen. En dat zijn ze mee grootmeester in. Ik ken Capelle natuurlijk al jaren. En ze hebben Gochme, dat hebben wij niet. En je mag niet achterkomen tegen zo'n ploeg. En vind ik dan toch nog dat we nog heel erg goed ons best gedaan hebben. En het is gewoon een ongelukkig nederlaag. Gelukkig niet voor de derde periode blijven we nog gewoon bovenaan staan, want dat blijft de doelstelling. Oké, dat is duidelijk. Jullie spelen volgende aanstaande zaterdag? Ja, Rijvoogd. Nou, heel veel succes erbij. Dankjewel. En wij gaan zaterdag naar Quick Boys. Een heerlijke wedstrijd. Kijk er allemaal uit. Het wordt een heel andere wedstrijd als deze.